Chris Eimers, het is dus toch mogelijk om van Tilburg te winnen. Ja, dat heeft even geduurd, maar vandaag meer dan terecht. De Flyers hier al 2 keer eerder verlen van Tilburg, maar hier gaat het heel goed. Het is al na 4 minuten de treffer van Jade Galbraith. 31 hier en Canadees. Vliegen hier nog speler in Engeland. Daar opereert onderweg, maar op het paard waarom. En hij toont zijn weerde voor de Flyers. En het gaat goed met de Flyers in die eerste periode. Ze zijn fanatiek, ze zijn sterk en heel attent voor de goal. Want daar staat Kevin Bruisten. En die kan correct het laatste tikje onder de puck aan. En dat betekent een luxe 2-0 voorsprong in Tilburg. Ja, jullie zetten eigenlijk direct al de toon door vrij vlot te scoren. 2 doelpunten in de eerste periode. Heb je daarna nog het gevoel gehad van, goh, dit geven we nog weg? Nou, niet dat we het weg zouden geven, want we speelden buiten de fase in de tweede periode een vrij goede wedstrijd. Een hele goede wedstrijd zelfs. Maar ik heb natuurlijk wel de wedstrijd van afgelopen woensdag in mijn achterhoofd, waarin we ook heel snel op 2-0 voorkomen en uiteindelijk die wedstrijd verliezen. En dus het is wel noodzaak geweest om daarin ook 60 minuten er bovenop te blijven zitten. De Flyers willen graag wat zien laten, want in een drukke week was 2 keer verlen van Heijs Den Haag. En dat ziet de man van Chris Eimers dwars. Het is de powerplay situatie voor Tilburg, een man meer. En daar dan de ontsluitingstreffer van Julian van Leiden. En dan is het verschil nog maar 1 puntje. Tilburg ontnoemt aan mij aanstaande sterkste ploeg in deze competitie. Komt waarom in de wedstrijd. En zo blijft het in die tweede periode. En in de tweede periode gaat het heel goed. Je kan het shirt afhalen na de wedstrijd. Want er binnen 14 tellen spelen. Als de puck weer komt bij Jay Galbraith. En die is weer degelijk. 3-1. En een heel gevoelige tik. Ja, een mooie generale van zelfs voor die bekerfinale op 15 januari. Maar ja, dat is weer een orenwedstrijd. Maar voorlopig doen de Flyers het in eigen huis prima zien de Tilburgers. En wat kan Tilburg dan nog voorstellen in het restant van die tweede periode? Ze moeten tasje in dat de Flyers terugzetten met nog een treffer van Kevin Bruisten. Brent Jansen weer de man van de assist. En Kevin Bruisten, ek mij zien tweede, tekent voor de eindstand. Een hele wichtige overwinning, want de Flyers weten nou dat ze winnen kunnen van Tilburg. En als dat 1 keer kan, dan kan het misschien ook wel vaker. The great goal of the Flyers this season is to become champion. Is that possible? Absolutely. Anything's possible. We got a great team. We beat the #1 team. You know, hockey's a weird sport. Any team can win on any night. Like, as long as, you work hard, anything can happen. So I think the team that's playing the best at the end of the year and coming together as a team at the end of the year has a very good chance of winning it. So, hopefully we're all healthy and, playing the way we played tonight, and we'll give ourselves a good chance to win.